Philharmonie Zuid-Nederland zet de traditie voort van de vastelavondconcerten. Een klassiek concert met een knipoog. Schoene muziek, carnavalslagers en acts die voor te lachen zien. Regisseur Peter Noten en dirigent Roger Niesse hebben een verrassend programma samengesteld rondom de lokale carnavalstradities. Presentator Wim Steinbusch, de zangers Gerald van Gemert en Rob Reiners en de dansgenre Reality nemen u mee op een muzikale reis door de carnaval. Op zaterdag 7 februari zien we te gast in Theater Heerlen, hoe we samen met de Wingbulen en Frits Spelt zorgen voor een onvergetelijke vastelavondsavond. Begin uw carnaval goed met het vastelavondsconcert van de Philharmonie Zuid-Nederland.